Juster gaan we wel even kennis maken met Remco Bekkema. Hij wint het op de hoogste etage van de Tjada-flat in Drachten. Ja, dan zit er gewoon elke keer met dat prutsen weer zo. In september van dit jaar is de subjectieve atlas van Friesland uitgebracht. Op ontruin van kunstwerk binnen mij farmjouwers, keusners en architecten en studenten van de Popacademie workshops houden. De insteek wie een originele atlas met een onverwachte blik op Friesland. Jan-Pier Brands is ook verboen aan de atlas. En hij ging op bezoek bij de bopperste bewoners van de heegste flats van Friesland. Dan kun je heel makkelijk zeggen van ja, zo'n flat, wist wel, ja, eenheidsworst, lelijk. Wat maakt het hier in Friesland? Maar dan kun je ook dan zeggen van, er ben ik een paar hele goede kant of succesfactoren, zeg maar, om die flats. Nou ja, hier is al altijd beweging, weet je. Een politieauto komt je del vleen, weet je. En dan kun je helemaal zien, oh, die gaat richting Oosterwolde of Heerenveen. En, dat... Nog hartstikke wel van het oerzicht. Ja, dat is prachtig. Ja, dat is echt hartstikke mooi. Een flat is een heel duidelijk ding. Daar haast je een tuin, daar haast eigenlijk een hok. En maar ik net al te grut, dus het is, de kerst het wat oersjen. En ik denk dat meestal me een stuk rest jouwt of zo. Weet je, van ik ga dit in mijn plak. Remco moest wel wennen, doet er eerst in de flatkamer. Toen ik hier in het begin dus wennen, ja, dan moest de muziek net te luid waren. Want voordat is dan haast politie voor de deur. En Remco had ook een aparte boom aan zijn boordvrouw. Ik kan mijn fietsers binnen. Ja, dus elke keer is deze deur dicht. Weet zo. Nou ja, en dan is het voor mij mijn fiets en al. Ja, dan zit ik ermee en dan is er een, ja, ik denk de buurvrouw hier verderop. En die doet het door elke keer weer dicht. En dat gaat wel hier en zo? Nou, dat is nou iets van de laatste tijd. Nou, we hadden het nou wel, ik denk een jaar al zo vol. Maar dat ben wel iets ongemakken. Remco is verder wel tevreden. Ja, het is ook wel leuk om hier naar beneden te zien. En spuugst wel eens naar beneden? Oh ja, makkelijk. Bolsward is eigenlijk de lieds van flats. Ik weet ook niet precies waarom ze dat misschien om een soort zinwicht in snits of zo. Of misschien als het van de Ausland komt, is de eerste grote plak West in onkomst, als het van Amsterdam komt. Dus misschien een beetje had het daar wat mee te krijgen of zo. Maar die mensen die wenen er heel graag. Ik hoorde iemand lopen op de galerij en dan ging ik kijken. Ik denk, hé, wie loopt daar? Dat is een onbekende stap. Ja, ik hou het altijd een beetje in de gaten, want ik heb hier nogal wat voor waarde hangen natuurlijk. En toen kwam hij op mij af en ik zei, goh, ik moet even wat foto's maken, heb je er bezwaar tegen? En ik zeg al, een plaatsje hing je van, er is hier het grootste fluitenmuseum ter wereld. Dus ik dacht, misschien is dat die man wel. En dat wie hem dus ook. Bernard Visser had meer dan 1200 fluiten op zijn flat. Morgen liet er dus een fluit van 500 van Christus jaren.